Het seizoen zit er definitief op. SC Heerenveen helle de doelstelling, maar waard in de Grolsvesten op werkelijk alle fronten oortroeft. Het waard 4-0 voor FC Twente. Hoe nou verder? Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Tjerni in combinatie met Flap, hakballetje Flap, korte combinatie. Oh, Tjerni, ja hier, 1-0. Prachtige combinatie van FC Twente. Haaien bij het schot, Ja! Ja! Tom Haaien! Karlsbak zet iemand aan de kant. Karlsbak, eigen doelpunt, nee, Piel! Oh, hoe is het mogelijk? Oh, er komt nog een mogelijkheid van Twente! En daar is het doelpunt. Wat sneu. Het is 1-0 voor FC Twente en de doelpuntenmakker is een snitser. Michel Flap. En zo passeert de Jiene Vries, de Oren Vries. Handjes in de loop van Michel Flap. Excuus richting die Toers en Vries en die natuurlijk vak. Maar hij scoort een goal. 1-0 voor FC Twente. En Tjerni is aan de andere kant vertrokken. En er komt dan diezelfde Brenet. Oh, wat een doelpunt. Ja, 3-0. Heerenveen wordt van het kastje naar de borst gestuurd. Twente is kwalitatief maar dan volle beter dan dit sportclub Heerenveen. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor. Geert van Thuin, Roelof de Vries en Andor Faber. Ja, Roelof, we willen toch even weten. We kinderen net omheen. Wie het feestje met die vrouw Oude Tongetje? Ja, treurig. Treurig? Ja. Treurig? Ja. Nou ja, als je, ik kwartier achter me kon het. Kwartier achter? Ja, en de wedstrijd Heerenveen Twente wie jou en Jan kleren. Dus kwartier achter, ga ik nog 10 minuten nemen in de harmonie even een livestream erbij houden. En toen wie het... Dus die is bij Van der Laan. Van der Laan en Woe. Nooit van door. Ja, die zit in de buurt. Okay. En ik zie het om de 4 minuten even de livescore app erbij. En toen wie het de trein in onze minuut opgehalden. Toen had ik jet in de ceel. Godverdomme. Nee. Nee? Die op een game met Wolly in die rond. Ja, die moest pissen. Zodat Roelof nog Dat maakt het vaak maar, hè? Dat in een volle zeel iemand dan, dus midden in de zeel, iedereen opstingen dan. En dan juist al die zwoltjes die dan boemtje in de achterkant hebben. Ja, uiteindelijk, jongens, ja, Heerenveen verliest, maar het wie, je ziet het in de harmonie, dat is toch leuk, toch? Leuke jongen. Uitieten, West. Het wie gewoon het jubileum, 20 jaar verkering, hij toch? moet dat orenverhaal in vertellen. Van dat er die man die hetzelfde als die hier. Ik zie dus een kwartiertje van de vaststelling begoen. Een vrouw weer naar de wc. Ik zie het alleen nog gewoon een tafeltje en die livestream erbij. Dan komt een man voorbij erin en die staat bij die en ze. Waar hetzelfde probleem, jongen. Wat dan? Ik. Saffolle hier trouwt. En is dit hier zo volle. En ik maak een vaststelling. Ik zei, nou, ik ga hier een livestreamen. Toen kwam zijn vrouw erbij. Nee, man, kom maar nou. Toen kom je weer voor. Maar wie het nog wel romantisch? Ja. Het eindigt wel met vuurwerk of wie de rest van de jongen wie ik gewoon hetzelfde als de wedstrijd FC Twente Heerenveen. Voor Zuid-Hans krijgen, dolle duikavond. Dolle duikavond? Ja, alles in de doeken. Mooi jongens. Ja. Heb je met een leuk weekend horen, Andor, Geert? Zeker. Ja. Prima weekend. Ja, uitstekend. Mooi zo. Nou, we horen het kwad. Oh. Want Geert moet aan zijn oppassen. Ja, we kunnen net gelijk erop praten, jongens. Dus even oppassen op de Pakensees. Ja, Pakensees is treien. Ja, hartstikke mooi. Leuk. Treien Pakensees of de Pakensees is treien hier? Nee, ik heb treien Pakensees werk op. Ik heb meer Pakensees, maar ik pas nog op treien. En dat gaat alweer goed? Dat gaat fantastisch. Ja? Of van Paken mooi alles? Ja, van Paken mooi mooi. Misschien kun je nu de opiniepeiler dus een keer vraag stellen op wie Soesto die band oppassen litten. Ja. Dat is misschien wel Vind een ik leuke een Dat vraag. vind ik een goeie. Ja. Maar goed, daar komen we aanstaan weer om. De opiniepeiler. Ja. Want vanzelfs hebben we Ja, hebben we opiniepeiler. Maar wat we echt hebben, dat zijn stellingen. Tuurlijk. Ja. En de eerste is van Roelof. Heerenveen had al met al een heel goed seizoen draait. Ja. Ja, zei hij. Andor, Milan de Koe wordt een sensatie. Nee. Nee. Geert, Andries Noppert verliet in de Simmer Heerenveen. Ja, denk het wel. Andor, Milan van Ewijk verliet in de Simmer Heerenveen. Ja. Geert, Osama Saroui verliet in de Simmer Heerenveen. Nou, twijfeltje. Nou, dat zou best kennen. Steeds maar ja. Ja. En Roelof, ik ben goed op een hichte van alle transfernijs. Nee. Nee. Nou ja, want daar wil ik eigenlijk even op verder omkomen. Sorry, Roelof. Oh, wel vanwege Ja, dat. nee, ja. We nemen dat is daar... dus eigenlijk bewaren van praat bij de koffieautomaat. Want ik moest van daar een roddel hebben. En ik Ja. denk dat ik me daarin. Nee, goed. We nemen daar alle treien. Ik wat minder. Serieus. Oh.
we hebben Oh, alle ik treien, inderdaad. ik wat minder, een hege pet van die op. Ja. Maar even waarom naar Vliendieke, Ja. toen zei de stoot dit. Oh ja. Van ons komt toch? Ja, dat is wel de Ik denk niet bedoeling. dat het van ons komt. Maar Dat is denk je nog van niet- net? Nee, dat is nee, nog kijk, even- ja, Want? dat hij nogal heeg in de beam zit qua salaris. En dat hij eerst het om minimaal onderwedstrijd in de spelen. En dus dat het Ja. redelijk van de baan is. Ja, dat zei dus toch Vliendieke over Jannik Ja, Vos, de ja. nieuwe doelman van SC Cambuur. Ik gong vanuit dat mijn bron goed genoeg weer. En En een dag later wat de coach van ons bevestigd. ja, ik denk, wat gebeurt me hier nou? Hij wil Ik overigens- weer- Ja, nee, toen maar. Vertel Ik weer in een visje heli. Bij, je kennen hem al hier, Bert Hollander. Tuurlijk. Zit in de En vier chef. commissarissen tot het technische deel. Dus we zitten wat te kletsen en er komt van alles voorbij. En ik zei niet van Os, nou, zei hij. Ik weet net of dat wel wat doet. Het zit nogal heeg in de beam. Dus ik denk, ja, dat kan ik wel even vertellen hier. Nou ja, zei gong. Dus eigenlijk zei ze toch van Bert Hollander, Nou ja, nee. geen goede bron. Nee. Ja. Nee, dat is geen goede bron. In dit geval klopt dat. Nou, dan verklapt die bron net gewoon. Dat Maar Nou hij ja, die wel in dit geval fantastisch wel, ja. natuurlijk. Hoe het dan, hè? dat dan uiteindelijk eruit kwam. Want Andor die stiert Etienne Reijnen te informeren. Nou, we hebben al een keeper. En de zus die Faber die shift even opveren daar bij die camera. Yes. Ja, Hij zei, dat is dus Jannik van Os, zei hij. Ja, dat is Jannik van Os. Nou, dan heb je het eerste nieuwtje nu geleverd, dankjewel. Oh, was Wist dat nog niet dat zelf bekend? net? Ja, Wist of was dat nog nog niet En, bekend? de zus, en geweldig, want ik zie het ernaast. En dan zus die Ruben Seidsma, die perschef. Natuurlijk, godverdorie. Hij verlult hem. Machtig, hè? ja, Machtig. dat is mooi. Ja, maar ze denk ik altijd, ja, als het zo is, dan is het zo. Ah, jongen, kom op, maar we hebben het over. We hebben hoe Jannik van Os, de keeper van Dat ik nog Fortuna eens. Sittard. Precies. Ja. En we Die wisten kan al, dus ja, wel. er moest naar het keeper Is dat komen. wereldnice? Nee. Nee. Dat is gewoon Nee. leuk nice. Dat is leuk, nice. Dat is leuk, nice. Maar is het een goede keeper? Het is bij Fortuna wel aardig dien. Hij is ik eigenlijk, dat is ik wel grappig. Hij is de reden dat Jos Ulte ontslaan is bij Fortuna. Een van de redenen. Want Ulte die houdt vertrouwen in Van Os. Wie als de Turkse eigenaars zeiden, de maast Pandoer op goal zetten. Nou ja, uiteindelijk Ulte het derde zijn ontslag kregen. Is Maar dat Pandoer kwam op een echt goal natuurlijk kwam. vanwege die kanonskogels van Cambuur in die Ja, hoor. Ja, uitwedstrijd. natuurlijk. Wat Ja, zei hoor. het? Wie een van de redenen. Uiteindelijk is Van Os op tweede plan rekken. Maar ja, ik vind die het voor hier het prima die in bij Fortuna zit. En ik denk dat het voor Cambuur een prima keeper is. Het al wat ervaring. De hele jeugdopleiding van Ja. PSV te doen. Ja, prima keeper. Prima keeper. Nou, dat is goed, nice. Ja, Cambuur had natuurlijk, kwam dit weekend net in actie. SC Heerenveen Wol. Die hier heel nog niet in te brengen, Rolofje in FC Nee, Twente. Hè. nee. Hoe klast kastje naar de muur, van het veld overvagen. Ja. Hier nog niet in te brengen. Hast die wat vermakken? Nee. Dat Nee, dacht ik Het al. mooiste moment wie toen ik Broodje Beenham? een broodje been maakte trouwens. Hoor. Ja. Broodje Twente aan. Lekker. 4,50 maar dan hij ik wat. Nee, het mooiste moment wie hij toen ik thuis kwam. Toen had ik de ontknoping nog jongen van de Belgische competitie. Dat wie echt complete gek hoe. Bij Toby Alderwereld. Jeetje, dat wie echt. Fantastisch. Wie in 4 minuten tijd wie in de 3 verschillende kampioen derde. Nou, dat wie geweldig. Toen had ik de verlenging nog jongen van Utrecht, Sparta Utrecht. Dat wie ik geweldig. Dan wat Roland Garros jongen. Nou, dat wie die 3 wie naar mijn hechtpunt voor de dag. Ja, wist trouwens wat wel een hele leuke midjongen het? Juist een midje? Michel Flap. Ja, nee, ja, Dom misschien ook eens. Maar Michel Flap. Even Jerre, Michel Flap. Michel Flap. Ja, een mooie voetbalmiddag. Ja, en een mooie middag voor mij. Scores die in 0 en toen? Ja, het ding is, bij mij komt er altijd een beetje een soort stofje vrij en word ik gek in mijn kop. Maar ik wou het een beetje ingetogen vieren. Het is momenteel goed wat jullie laten zien. Heel goed. Ja, hoor, doe maar. Ja, ik vind tegenwoordig hoe we spelen hier is echt top. Dus jullie zijn ook natuurlijk de absolute favorieten. Of we nou Utrecht of Sparta, dat weten we nu nog niet. Maar ja, hoe groot... laten we weer een percentages hebben. Want jij zei ze natuurlijk 100%. Ik doe geen percentage. Nee, hoe groot is de kans dat jullie winnen de Europese de voetbal? hele kans hebben, maar we gaan het zien. Playoffs is playoffs. Ga je geen percentage? Nee, Waarom niet? Nee, zeker niet. Nee, ik wil geen brandstof geven aan andere ploegen. Had je het gevoel dat je dat de vorige keer wel voor de duidelijkheid, je had gezegd 100% zeker dat we gaan winnen. En toen? Dat is ook een beetje de bravoure die ik heb. Maar ja, ik heb vertrouwen in onze ploeg en als we zo spelen hebben we zeker een goede kans. Nou, 100% toch, eigenlijk. Hè? Nee, maar even op waarom dat je komen, dat niet jongens. durft te zeggen eigenlijk. Ja, want vriendieke, gaan wij hem natuurlijk bellen. Ja. Michel Flap, Ja. bij ons in de podcast. En toen zei hij 100% zeker dat FC Twente wint van SC Heerenveen. Ja. Hij kwam, want ik kwam hem oude Toonsje nog tegen, vooral in deze wedstrijd. Dat had hij nog de jaren gekregen van trainer Ron Jans. Want dat hebben ze ook nog opgehangen in de kleedkamer bij SC Heerenveen. Michel Ja. Flap zei het. Nee, dat, dat klopt net. Nee? Nee, want ik kreeg van dat interview met Michel Flap, stiek te praten. En toen stieg Van Hooijdonk een meter verderop. En toen kwam het een beetje van, ik ga niet weer op percentage hebben. Hè? En Van Hooijdonk vond dat een beetje op. En toen ontstond er een gesprek tussen die twee. En zei nee, het is wel te sprake gekomen in de kleedkamer. We hebben het wel even over gehad dat je het gezegd hebt, maar het is niet opgehangen of zo. Oké, heb je een goede bron?
In ieder Ja? geval Sidney van Hooijdonk. Oké, en dat komt heel goed uit. Ja, Want oh. Sidney van Hooijdonk, Kijk die eens. hing het nou aan de telefoon. Dag Sidney. Goedemorgen. Goedemorgen. Jij zit in de auto, Sidney? Ja, ik zit in de auto. Oké, richting Schiphol of zo? Nee, nog even naar de kapper. Even naar de kapper. Ja, Oh. dat moet ook gebeuren. Ga Hè? je ook 1 keer per week, zoals de meeste voetballers? Nee, niet 1 keer per week, meestal 1 keer per 2 weken ongeveer. Oh, ja, valt Oké, mee. want jij gaat straks ook, stap je op het vliegtuig richting Ibiza? Ja, eventjes een paar dagen. Nee, normaal, je kan het niet goed plannen natuurlijk, omdat je niet weet wanneer je seizoen eindigt. Dus het is allemaal last minute, maar ja, gewoon met een paar jongens uit het team gaan we wel een paar dagen weg om het seizoen af te sluiten. Ja, met wie ga je? Met Tom Haaien, Mats Keulen, Siep van Ottelen en dan nog onze videoanalist. Dat is ook al een soort vriend van ons geworden. Oh, Dus ja. die gaat ook mee. Dat klinkt heel erg gezellig, maar jullie hadden de tickets al geboekt, dus jullie hadden eigenlijk allemaal geen vertrouwen in de stunt in de Grolsvesten. Nee, we hadden het nog niet geboekt. Dat Oh. is het ding. We hebben gisteren eigenlijk in de bus hebben we pas geboekt. In de bus. Ja, in de bus terug. Oh, echt waar? Ja. Wie is dan het meest handig op Google? Want bij ons hier aan tafel is dat Dat Roelof. ben ik zeker, ja. Maar wie vond deze reis? In ieder geval, ik niet. Jij niet. Nee, ik niet. Nee, onze videoanalist, Jordi, had het geboekt toen bij ons in de bus. Ja, sterker nog, hij zit naast me op een perstribune vaak natuurlijk, hè, in de buurt. Dus volgens mij zag ik hem tijdens de wedstrijd, los van alle gegevens hiervoor, ook al een beetje kijken op vakantselect.nl. Ja? Bij 2-0? Ja. Bij 2-0 ging je een beetje googelen. Ja. Hey Sidney, hoe kijk je terug op het afgelopen seizoen? Hoe zou je dat in 1 woord willen typeren? Voor mezelf of als team? Eerst maar als team. Ja, ik denk, als ik 1 woord zou mogen gebruiken, wisselvallig denk ik. Ja, hè? Ja. Ik denk wisselvallig dat we nooit zeg maar een hele lange periode achter elkaar echt stabiel waren en punten pakten echt met goed voetbal. En het was ook niet dat we een lange periode dramatisch waren of zo. Nee, maar Dus jullie ja. hebben natuurlijk wel de play-offs gehaald en dat is uiteindelijk de doelstelling geweest. Maar echt een goed seizoen was het natuurlijk niet. Nee, ik weet niet, ik dacht dat het bij Roelof was, dat weet ik niet zeker. Maar zei ik ook van ja, het is mijn gevoel zeg maar, dat had ik na de wedstrijd, maar nu nog steeds eigenlijk is een soort van, het seizoen is niet mislukt voor Heerenveen denk ik, want je haalt de play-offs. Maar ja, ik kan natuurlijk ook niet zeggen dat het seizoen geslaagd is, want ja, daarvoor was het wel te weinig vind ik. Ja, want over je eigen prestatie dan. Hè? Kan je over je eigen prestatie wel tevreden zijn? Want ja, 16 doelpunten plus nog eens 3 in de beker maakt een totaal van 19. Je zei van tevoren met 15 ben ik sowieso tevreden. Ja. Kijk, ja, ik denk dat ik wel tevreden kan zijn. Ik baal alleen wel van het einde van zeg maar, ja, die laatste 2 wedstrijden dan. En ik had liefst nog wel 1-2 gemaakt. Met name thuis tegen Twente, daar baal ik wel van. Alleen ja, als ik terugkijk over het hele seizoen met alles wat er is gebeurd en zo, denk ik wel gewoon dat ik nu de komende weken, dan ga je een beetje terugkijken en zo. En dan evalueer je het. En dan denk ik wel dat ik op zich wel tevreden kan zijn over het seizoen. En dat ik wel gewoon daarmee wel blij ben. Alleen ja, het blijft toch jammer nog, sommige dingen. Ja. Wat heb je geleerd dan? Als je toch terugkijkt en je bent een beetje aan het evalueren. Wat heb je geleerd bij tijdens je periode bij Heerenveen? Minder als bijvoorbeeld. Kijk, ik kwam natuurlijk in vorig jaar al en toen was alles helemaal goed en ja, ging alles helemaal geweldig en was alleen maar positiviteit ook omdat de club zeg maar vanuit, ja, we stonden toen 5-14 of zo, misschien wat dat het degradatiezorgen waren. Ja, en toen dan is natuurlijk snel alles goed. Nou ja, ik kwam terug natuurlijk en dan zijn de verwachtingen heel hoog. Nou, het begin was goed, toen op een gegeven moment werd het minder en dan daardoor. Ja, daar had ik wel moeite mee. Maar daardoor heb ik wel geleerd, zeg maar, gewoon van. Dat je gewoon in je hoofd gewoon heel stabiel moet blijven. En gewoon continu gewoon naar jezelf moet kijken van gewoon doen. Alles aan doen dat uiteindelijk weer voor gaat zorgen dat je op het veld gaat presteren. En afleidingen eigenlijk vermijden. Niet te veel dingen lezen en kijken en zo. En gewoon focus op jezelf. En gisteren had ik ook nog een gesprekje met Ron Jans. En die zei ook van dat hij dat zo knap vond.
zeg maar, na alles toen met een beetje dat gebeuren in de media en zo, dat ik dan nog zeg maar wel zo standvastig ben gebleven en mezelf wel heb teruggeknokt. Dus dat heb ik denk wel de belangrijkste les van afgelopen Ja, en seizoen. toen zei Ron Jans gelijk van, wil je volgend jaar ook even voetballen bij FC Twente? Want we zoeken nog een spits. Nou, hij heeft geen trainer meer bij Twente volgend jaar. Oh nee, dat is zo. Maar hij wil misschien al een beetje de lijntjes en zo. Hè? Hij wil het al een beetje plaveiten. Hoe noem je dat? Plaveien. Nou, was gewoon een leuk gesprek. Gewoon goed. Was gewoon een goed gesprek. Oké. Dat denk ik niks Hey, aan. dat gedoe in de media zeg je. Waarmee doel je dan op, City? Ja, op de uitspraken van jou, Roelof. Nee, nou, Nee, maar gewoon. foppen. Nee, maar nee, niet alleen Fop hoor. Er was altijd gewoon wel kritiek en zo. En dat is ook prima. Maar dat bedoel ik meer van. Dat je dat soort van moet kunnen afsluiten. En ja, het is altijd wel kritiek geweest. Maar op een gegeven moment was al een periode dat echt veel kritiek was. En dat is dan ook dat soort dingen zijn dan ook nieuw. Dus daar moet Laat je jou ook, niet zeg maar, koud, van hè? leren. Wat zei je? Dat laat jou niet Nou, koud, hè? Nee, ja, dat laat me niet koud. Nee. Ik denk dat elke speler altijd wel meekrijgt dingen. En ja, soms is het terecht, soms niet. Soms deels wel, soms deels niet. Ja. Alleen ik wil dan nog meer laten zien of zo. En dan, soms word ik dan een beetje gek in mijn hoofd of zo. Gek in mijn hoofd in de zin van ja, dat je onrustig wordt en zo. Maar dat maakt juist het wel weer mooier als het dan daarna wel weer lukt. Zullen we dan ook een beetje proberen warm af te sluiten? Ja, precies. We doen Nou, even... ik vind namelijk wel, en dat meen ik ook echt, heb ik ook al tegen je gezegd. We hebben hier aan deze tafel gezeten. Fopp en Haan heeft gezegd, hij zou naast me op de bank zitten. Ik heb zelf gezegd van nou, zo'n spits als Uldrikus, in de tijd dat de tweede helft van het seizoen toen hij het zo goed deed, is het type voetballer die heel goed bij Heerenveen zou passen. Vond je ook niet zo leuk? Ik vind wel dat jij je echt als voetballer heel erg ontwikkeld hebt. Dus je was al een goede afmaker, maar je laat nu ook zien dat je het balletje vast kunt houden, dat je technisch beter bent geworden. Zie je dat zelf ook zo? Nou, hij is niet heel scheutig met complimenten, dus deze mag je in je broekzak steken, hoor. Zit niet? Nou, die is zeker in mijn broekzak. Ja, ik denk dat ik... ik denk sowieso wel. Ik denk sowieso als je een heel seizoen speelt, ja, buiten dan een paar wedstrijden, dat je altijd wel beter wordt. En ik denk dat ik me ook daarin heb ontwikkeld. En het kan nog steeds veel beter. Dat weet ik ook van mezelf. Want ik weet precies zelf ook, zeg maar, punten die beter moeten. Alleen, dat wordt beter door spelen, ervaringen opdoen, tegen goede teams spelen. Dus daarom is dit zo belangrijk voor me geweest. Ja, en dit is zeg maar gewoon een stap. Ja, ik wil me gewoon doorontwikkelen. Maar ja, ik snap wel wat je zegt. Ik denk dat ik me wel gewoon goed ontwikkeld heb. En hopelijk ga ik dat nog veel meer doen. En ik Hey, denk toen je- zoveel want we gaan beter. het- Ja? Ik denk zoveel beter dat mocht Heerenveen zeggen we willen een beetje verder, dat ze dat nu niet meer kunnen betalen. Toch? Nou, ik heb wel eens met Bologna gesproken. Dan ga ik daar niet van uit, nee. Nee. Want toen jij kwam hier vanuit Brabant, wat wist je eigenlijk van Friesland? Vierleppen, had je er wel eens van gehoord? Kaatsen? Nee, ja. Nee, ik had er wel eens een interview gehad en dan hoorde ik dat vierlip. Ik had er nog nooit van gehoord. Nee. Nee, dat had ik nog nooit gehoord. Ja, ik wist gewoon dat het gewoon rustig was. En ik wist eigenlijk niet, dat meen ik oprecht, dat Heerenveen zo klein was. Dat beeld had ik niet. Jij dacht, er zit wel een miljoen inwoners hebben of zo? Nou, dat ook niet. Maar ja, je denkt aan Heerenveen, denk je aan het Abelensa stadion. Dan denk je automatisch al van, oh, dat is gewoon een stad. Maar het Dus is een dat dorp, hè? wist ik. Ja, dat is een dorp. En de club, die heeft me verrast. Dat heb ik al eens vaak gezegd, qua aanhang en zo. Had ik niet zo verwacht, zo groot. En de club zelf is gewoon echt heel warm en zo. En ja, dat wist ik ook niet. Ik dacht, misschien is het wat kouder of zo. Gewoon kouder qua mensen of zo. Maar dat was helemaal niet eigenlijk. Ik vond het echt... Je hebt een mooie periode je gehad. hebt geen idee. Ja, echt leuk. Echt leuk. En ook, het is ook wel moeilijk soms dan... Want ja, je ziet dan bijvoorbeeld al die mensen, de staf, medische staf, spelers. Je ziet iedereen vaker dan je eigen familie. En je weet, zeg maar, als je gisteren afscheid neemt, dan als je in het stadion weer terugkomt, dat je die mensen misschien nooit meer ziet soms. Dus dat vind ik altijd een beetje moeilijk soms. Ja, want we gaan afronden door Sydney, maar je staat nog steeds onder contract bij Bologna. Je bent nu 2 seizoenen verhuurd geweest. Nu ga ik een vraag stellen waar je waarschijnlijk zelf het antwoord niet op weet. Maar hoe ziet jouw toekomst eruit? Ja, dat weet ik zelf ook niet. Nee, precies wat je zegt. Ik denk dat ik me wel gewoon ga melden daar.
En dan, we zullen gaan praten. Er zullen veel gesprekken zijn. Maar ik wil gewoon bij een club zitten waar ik het gevoel heb dat ik een goede optie ben om te spelen. En waar ik gewoon voel, waar ik waardering en vertrouwen voel. Dus ja, dan gaan we zien waar dat is. Dat weet ik zelf ook niet. Nee, in ieder geval eerst lekker naar Ibiza. Oh. Ja, even een paar dagjes. Ushuaia toch? even Daar ga je heen toch? Nee, de Pasja. Ja. Pasja toch? Je hebt alles. Nou ja, in ieder geval met mijn voeten in het zand elke dag. En dan zien we het wel. 25 graden. Nou, geniet ervan. Lekker. Komt goed. Oké, dankjewel Sydney. Oké, Hoi, fijne hoi. dag. Doei. Hoi. Doei. Ja, leuke jongen Sydney van Hooijdonk. We hebben een paar keer gevraagd dat hij te gast wezen voor in de podcast. Koe helaas net, maar ja. Goeie prater. Goeie prater. Hij kan natuurlijk leuk uitlezen en sympathieke jongen. En wat is dat geen probleem is bij jij, Nee, vind? maar in Twente hier hij echt helemaal niks in te brengen. Nee. Ik vind het wel mooi wat hij dan nog zei, inderdaad. Van, dat die Oski juster en dat hem ook wel wat dot. Dat die Oski neemt van die clubmeesken. En dat typeert zijn jongen wel. Vind ik mooi. Ja. Ja, skip. Ik ben wel door van anekdotes. Hij hier door het dorp. En dan moest ik in denken aan het verhaal dat Heerenveen ooit nog Europees voetbal speelde. Het is in Banik Ostrava. En hier in die fanatieke aanhangs van Banik Ostrava hier een heel groot pompenblad, een spandoek zou over het publiek heen, maar een groot cruiser erheen en in het wie in Tsjechië, in het foutloos Nederlands, geen dorpen in de UEFA Cup. Vond ik wel een mooi stunt. Toen kwamen ze weer waarom in weken later, of 2 weken later in Heerenveen. Ja. Wie de supporters van Heerenveen en ik wat betocht. Beetje grof in de mond nou, ja, maar die hier op zo'n behangrol zo'n tekst uitrollen en dus die in Ostrava, geweldige stad, voor €2 je zus geneukt. In het Tsjechisch. In het Tsjechisch. Die supporters, leuk jongen, daar hoor ik Ja? van het stadion. Ja, dat snapte ik op zich wel, maar... Ik vind dit wel vrij grof. Ja, dat is Zie vrij je grof. toch toen ik nog bij die nou ja, hudde- zie je we toch kind, toen daar ik nog vorige week een beetje uitknipt. Misschien wat dit dan... Zie je toch toen ik nog bij Nee. die hudde kern? Nee. Net? Oh. Toen is het ook Had geen Roelof toeter erbij meer. zitten? Geen toeter en een ratelaar. Dan heeft Roelof toch ook nog wel kennen als hooligan? Ja, zeker. Ja. zeker. Dan dienen wij verslag. En dan Die bij jij verslag, ja. En dan jij Tikkie, En dan denk tamba. ja, massa. Dan wie is er trouwens in het Twente-stadion? Echt, joh. Er zien een dik 1000 Heerenveen-supporters. En die maken een lawaai. Die zien trein al achter. Die gong maar terug. Echt mooi. Maar er ging geruchten dat Roelof de tekstkrouwer is van dat veske. Is dat saai, joh? Tikkie tamba. Ja, Toch? hij gaat jezelf vertellen. Dat is toch jezelf bedacht. Maar goed, wat, Geert, een vraag aan jou. Ja, wees. Ja. Even oer Heerenveen. Wat maakt Heerenveen nood van voor het seizoen? Wat zou nog handig wezen? Ik ben het eens met de analyse die collega Sander de Vries in de Kranten opskreun had, Joert. Dat moet even, en dat moet Cambuur Rekdwaan trouwens, even een paar rotzakken erbij. Ja, dat het vind- andere ook al een paar keer onjoen. Ja, daar ben ik het volledig mee eens. Want dat is, en ik ben het met Sydney eens, dat er meer scorend vermogen Nou, dat vind ik vooral. Ja, Net maar zozeer klootzak, want ik ben echt Ah, nee, maar- wel echt wel voor Beide. voetballers. Ja, maar ja, ik wil, nee, maar je moet ook dat, ja, maar je Ik heb van de morgen nog even bellen met Riemen van der Velde en die komt dan weer met de aloude voetbalwet, waar het middenveld in handen heeft. Ja, die had het, ja. Die wint Maar wet. daar heeft ook eventjes een bepaalde mentaliteit van nodig. Dat is, grof gezegd, even zeg ik een paar rotzakken. Maar vooral ik scorend vermogen. Daarom hebben ze nou de 19-jarige Charlie Webster. Charlie Webster. Charlie Die kent het Webster. niet. Ja. Ja. Nou, vertel eens Roelof. Dat is Als de Roelof beste- zei dat er komt, dan komt er dus net, hè? Nee, waarschijnlijk. Nou, ik Wat dat is is- de bron? Dat is dan Bert net... Hollander. Bert Hollander. Ja, ik ga in Bert Holland bellen. Zei Charlie, jong, komt-ie? Nee, het is dan net 100% trouwens. Sterker nog, want het is al een beetje uitlekt. Dan is nog de vraag, want Chelsea is daar net zo blij mee, dat die transfer nog wel trok heeft. En wij is al wel bij de clubwest. Hij had een gesprek met Kees van Wonderen. En hij is jeugd international. Dus meer een... Hij kan op alle posities op middenveld, maar in principe wil hij een beetje helft van 8. En ik haai dat het echt jongen wordt als een groot talent. Dat ik PSV voor hier al hebben. Nou ja, dat jij ik dan uit de club waar. Dus ik ben benieuwd. Is het een klootzak? Nee, maar als je, Jongetje hier. nee, maar als je Nee. zo goed bent en zo Als hij- goed voetballen kennen, dan is het echt prima. Ja? Ik ga- Dus, Ik ga YouTube-filmpjes jongen. Ja, goed jong. Ja, God, maar als wacht je net. YouTube filmpje van de beste uitspraken van Roelof van de Roelof de Vries, heel goed. dan is het een Maar je kan als jonge speler kun je ook wel een klootzak wezen. Waar wie dat lekker wel Geert? Bij Cambuur. Wie dat Jack Bourne? Dat wie ik een hele jonge jongen. Ja. En dat wie gewoon echt die giet de keer, jongen, dat wordt van het weer. Remco Balk. Ja, Remco. Ja, dat is meer een etterpakje. Ja, dat is wat anders. Maar goed, dat is een beetje nuance. Ja. Een nuance. Want toen is dus een tip voor, je hebt beide tips voor Heerenveen, Ferry de Haan, van de moeten dus klootzakken bij komen bij Heerenveen. Maar hij heeft ook nog een tip voor Etienne Rijnen, want die is deze week begonnen ons zien monsterklus bij Cambuur. Ja, al jaren begonnen, maar al een week officieel presenteren. Dat is mijn praat. En mijn praat, ja, klopt. Nou ja, en hij
Leven daar maar even naar luisteren. Ja, de Oh. eerste zou mooi leven maar even luisteren. Waarom Etienne hij naar Reijnen? Cambuur wordt. Ja, hebben we Etienne dat dan. Reijnen. Waarom ik hier ben ingestapt is A, omdat ik de club ooit, een aantal jaren geleden, heb ik hier mogen spelen. En heeft het een enorme, fijne, goede indruk bij mij achtergelaten. Altijd nog contact gehad. Jaren met verschillende mensen binnen de club. Dus in mijn achterhoofd, ook toen ik stopte als speler, wou ik altijd al heel graag ooit een keer terugkeren hier. Nou, nu kwam die mogelijkheid voorbij en lag dit ook in de lijn van mijn ambitie. Natuurlijk verschillende functies gehad in een betaald voetbalorganisatie, van jeugdtrainer tot scout tot aan assistent-trainer bij een eerste elftal. En nu ga ik deze functie bekleden bij een prachtige club. Ja. Wat voor indruk maakt het hij op die? Het is een hele verstandige man. Intelligent, wit werd er het oer had. Ik voel hem bij zijn presentatie en Geert weer direct bij. Ik voel hem wel een tikkeltje saaier. Maar dat kan ik komen. Ja, wist, het is de eerste keer. Je wil echt geen verkeerde ding sissen. Je wil echt geen vakgongers afvakkelen. Dus in die zin valt het ook wel wat te begrijpen. Ja. Maar hij zei het echt van, hij hier de wees dus al volle langer om ooit weer om te keren bij Cambuur. Dat is wel opmerkelijk, toch? Ja. Ja. Nou, Ja. dat leidt ik voor groot pad onder directie natuurlijk. Ja, maar hoe lang heeft hij bij Cambuur voetballen? En hier, hij is toen voortgegaan in augustus in, kreeg voor de deadline. Cambuur spelen uit bij Zwolle, spelen de League. Reijnen weer de man in de defensie. Toen heeft mij er wel eens de gek horen ondersteunen in de podcast. Dat ik Nee, de toch? volle- Arjen die tijd ik Dat is niks voor mij, Geert. Nou, Nee, maar zo heb ik dat beleefd. ja. Dat doe ik net zo volle taal. Maar dat is ik de perceptie. volle eer hield aan Reijnen als belangrijke man bij Cambuur in de verdediging. Ja, ik vind het namelijk niks. Nee, dat begreep Ik ik. ben krek een olifant. Maar ik vond hem heel belangrijk daarin. En nou, toen is hij voortgegaan. Dus hij had een seizoen spelen. Plus nog even, nou wat zult best even, 3-4 wedstrijdjes in het seizoen. En daar in Zwolle werd bekend dat hij voortgegaan. Ja, maar ik wist dus net dat hij in dat INE zo'n boon opbouwt hier met de club. En dat hij echt Ja. iets... Hier wil ik ooit weer Ja, omkeren. goed, maar jongen, als de zandloop scoort Heerenveen. in Heerenveen, dan is de band gesmeed hoor. Ja, Het is natuurlijk ook wel maar een beetje voor de het is ook wel bühne, een beetje toch? ja, natuurlijk een beetje voor de bühne. nou, misschien, Ah, weet ik net, misschien nou. kunnen we dat hem in kwart een vreegje of zo. want? Nou, Want? Ja? we hebben goed nice. Hebben we goed nice? Ja, Kim Andor het en ik- zissen? Ja, Ja, ik wil even zissen. Is dit een primeurtje, Ja, ik jongens? jou allemaal aan dat. Ja? Ja. Geert en ik Ja? gaan het uit onderhandelen. En na je weekendmanje Ja? scoot Etienne Reijnen on deze tafel. Echt wie? Op het plak bij Stono-assist? Ja. Dus, Nou, dat denk ik net. Want? Nou, hij moet er wel bij. Of zit hij Ja, er nog Nou, op de plak? dan zetten we Ik Roelof neem even net op, gewoon Wat op doen wij? reservebank. Elimineren we Roelof Ik neem gewoon net gewoon dat ruksigloos ik- na je weekend? Wie denkt die Etienne Reijnen wel dat hij is? Sorry, Neem Roelof. gewoon een Sorry. plakkie. Jezus. Ja, sorry. Nee, dan moet Roelof echt plakmaatje. En dan komt Etienne Rijn en op Ja. deze plak. Hij weet dus eindelijk hoe grut dat dit podium is van de sportcast. En dat wist Daar ook. hebben we hem van overtuigd, ja. En daar ben ik al man mee ondergong. Maar nu wie het moment daar dat hij ons En, koe en woord. in dat kader is het misschien toch verstandig om nog eventjes te refereren naar eerder gedane uitspraken. Ja. Collega Faber, zeer gewaardeerd over fijne man ook. Eigenlijk, alle Maar die complimenten, maar nou komt het. Maar in alles wat voor de maar zit, telt niet. Hij had wel zo dat hij het net zitten zocht in Rijnen, omdat hij te jong is, te weinig ervaring had. Ja. Ik vind dat we dat aspect niet onbenoemd laten moeten, want dan kun je hem verdedigen. Ja. Ik heb zo'n, ik zag het helemaal zitten in Etienne. Het is Oh, natuurlijk. Het is een- De minste weerstand. Ja. Misschien maar we toch Geert elimineren. En ik heb er Roelof zelfs op zin tafel hoor, zetten. jongens. Ik Nee, heb ja. er zelfs zin Ik hoor. toep hem nog even. Ik vind het een ongelofelijke keuze. Dat je een man op die positie zette die daar 0 ervaring mee had. Budget net dat hij falen gaat, dat hij het net Nee. kan. Dat ongetwijfeld zo best kende. Maar ik snap net, bij voetbaltrainers, John Heidegger, Ruud van Nistelrooy, neem die hele rij van voetbaltrainers maar op. Hetzelfde geldt voor technisch managers. Zet er nou in del die al bewezen had dat hij iets kan. Het is een Dat ondervindingsvak. Het is typisch voetbalwereld omdat het wel. Maar Ja. En geen netwerk. ja, dat weet ik Wel wel wat weer net. Jawel. natuurlijk. Daar heb ik dus wel geen netwerk. oordeel hoor. Hij had wel een netwerk en ik jou daar de ervaring doet wel wat. Maar hij had de zaken, vind ik, om het nou toch wel vrij aardig geregeld achter de Ja. schermen. Hè? Ik vind Oké, vooral- maar wat dan, jongens? Want vind ik weet- vooral Nou, hij dat had dus blikken die je, dat hij- bij de scouting. Bij de scouting had hij echt stappen mee kennen. Want ja, ik vond de scouting... Ik heb er wel eens met Jan Brein door gewoon. Dan zei Jan Brein, ja, ik ben hier 16 uur in een week. En je rit je Den Bosch op en neer in een wedstrijd kijken en een rapportje schrijven en het is eindoefening.
Dus dat weer natuurlijk een heel... Dat stelt net z'n volle dat voor. stelt net z'n volle voor. Maar hij had nou het bureau van Marco van der Heijden erbij inschakelen. Echte dataspecialisten. Hij is ook wel modern dus. En hij had... Dat deal staat toch? De Marco zei? deal wat van. Jawel, maar dat is nou toch wel vrij geformaliseerd volgens mij. Marco Hoor. van der Heijden had ook echt iets meer een coördinerende rol kregen. Ja. Dus die, Ja. zijn invloed is wel groter. Ik vergeet al die naam, maar Guggelaar. Guggelaar. Ja. Die ik net ken, moet ik eerlijk Ik zeggen, die erbij inschakeld. En Ruben, de scout. zoon van Hendrik, van Henk. Van Henk, Ruben de Jong. Is tajekker onder de scoutingstaf. Maar van jongens, dat klinkt al hartstikke mooi. Maar Maar. we weten ook al, ja precies, want alles van de komma, dat telt net. Nou ja, de nieuwe doelman, die had hij dus al bekend maken. Ja, die komt in de koker van Ulte. Oké, maar dan komen er in kwart nog meer spelers. Ja, zeker. Nou, Milan de Koe. Milan de Koe, waar kent hem net? Die komt op proef. Milan de Koe. Nou, wat weten wij van Goeie- Milan de goeie Koe? verdediger, Of mag goeie Roelof verdediger. Vreesje om even de telefoon erbij te pakken om hem te googlen? Harkemasse Boys. Harkemasse Boys. Harkema's Boys. En hij speelt aan een oefenwedstrijdje in Harkemasse Boys. Hij is eerst op proef. Ja, het En kind dat die proef die het oorrint, een dag later speelde ze het in Harkemasse Boys. Maar hij weet dus nou net van, of hij dan mij wat zal mij Cambuur of mij Harkemasse. Ja, 15 juli is het volgens mij. Speelt het oefent Cambuur traditioneel in Koortsertillen. En ik heb begrepen dat je een elftal van Harkemasse Boys. Dat wie altijd een regio-elftal. Dat is iets te zwak. Dus ik denk dat ze dan al wat een sterkere zinstandaard in zetten willen. Maar Koortsertillen kan weer nooit vallen litten. Krijgt als dat ze dat echt maar DTD net willen. Dat het te krijgen mijn Waaksma uit het Dat, maar met het bij name bij Koortsertillen, maar Waaks met de maatje. Ja. En mijn DTD vanwege een innige band van jaren. Precies, maar En Milan de Koe, we jongens. van dit Goede verhaal... vriend van Remco Balk, lees ik hier net. Milan de Koe? Ja, oud speler van FC Groningen. Ja, zo, komt En bij Cambuur komt de koers zijn oud-trainer Jos Ulte tegen. Is hij een trainer? Maar wij dan? Bij Fortuna? Of bij Utrecht misschien? Nee, Fortuna volgens mij. Laten we voor dit verhaal wel even de credits aan onder de jouw kranten, want dat vind ik wel zo netjes. Die hebben dit optekenen. Ik nog oren sprutsen, daar heb ik nog even achterom West. De namen van Robert Muren, die goenze vorige week wat doen. Nou, dat zijn er wel de geruchtjes hoor. Ik heb even jet hoe dat in Volendam, of dat daar, ik goens het nou. Zij zei, de geruchten zijn, het goens het zelfs in Volendam. En dat klopt het. Ik in het dorp Volendam goens het. Ik heb even contact zocht met de zaakwaarnemer van Robert Muren. Maar dan kom je toch van een koordenmerker thuis. Ah, want? Daar had geen contact geweest. Cambuur het nog net met hem of met Volendam in Peteerwest. Zij de zaakwaarnemer van Muren. Zuid niks. Nee, want ik heb even Bij contact de gehad met Volendam. Zo. Oh, maar Volendam. Ja, nou ja, iets concreter. Oh. Maar de borman van Robert Muren. Henk Veerman. Henk Veerman. Hey. Oh. En ik zei, dag Henk. En hij zei, goedemorgen. Want hij week al de petiet uit. Want ja, dat liet ze bij natuurlijk. Ja. Ik zei, hoe zit het met die buurman van jou? Want het gonst van de geruchten in Leeuwarden. Nou, hij zei van, hij hield er net zo volle van mooi kregen. Ik net in het dwarf Volendam. Maar hij zei wel van, ik denk wel dat Robert er voor Iepen zit. En dat denk ik zelf eerlijk zijn. Ik weet dat het altijd verstandig is om het te doen als Cambuur zijnde. Want ja, om een topscorer van vroeger waarom te halen. Nou ja, goed. We kennen een heel soort verhalen dat dat gedoemd is om te misleren. Maar hij zit toch een beetje op het tweede plan rekken. Misschien wel het derde plan bij Volendam. Hij is de koning van de KKD. Is het werk gewoon degradatievoetbal bij Volendam. Ik denk dat Volendam het misschien ook wel wil. Want die ben dan van zijn forse salaris zo. Dus ja, er zijn dus wel argumenten te bedenken. Om te zeggen Ja, van zeker. dat het wel degelijk een kans had. Dat Robert Muren weer waarom komt bij Cambuur. Ik zou het eerst zeggen van dat zag ik totaal aan het gebeuren. En hij is natuurlijk vanuit Cambuur naar Volendam gegaan. Lekker in de achtertuin voetballen op het fietsje. Tassen op het Kinderen schouder. salaris. Een geweldig salaris. Die sluit daar zijn carrière. Oh, ja, had je nou inderdaad zorgen dat hij minder speelt. Volendam had natuurlijk een systeem wie je ging gaan in de winterstop. Met verdieren in de voetbal gong. Dat past net bij Robert Muren. En zijn zaak wanneer zei het ja, het is net iemand die lekker achterroer hing in de dugout en ze hield bijschreeuwt. En Maar wat zou je hem vinden, jongens? Zou je Ja, hem met ik zoom Harry. tuurlijk. Ik zoom Garantie voor Altijd goals. Nou ja, dat is wel zo. in de Muren en KKD, Ulrikes. garantie voor goal. Hoe oud is hij nou? Zo'n 34? Ik denk wat jonger. Jongens, Jong- even googlen. Ja, googelen. Hey, Googelen, ja, even tuurlijk. googelen. En Ulte zei het onvallend voetbalspelje te wollen. Ja, Niks voor Ulte. had dat... Shorts, de resultaten zijn 1,5 jaar slecht Ulte. Had je dat inderdaad weer meidje, dan is natuurlijk Muren daar een geweldige pion. Overigens, over die annonce van Ulte gesproken, daar is nogal wat kritiek op in de provincie. Oh jee, Ja, want? te cynisch. Te cynisch? Ja, te hut.
er eigenlijk een beetje bij nooit. Oké, Ja, dat ik is moet toch- wat dat ben toch de empathie loeren- tonen. Ja, dat is toch de richting loer die George mij Ulte. bereiken van, ik moet zeggen toch, gerenommeerde mensen uit de voetbalverhaal die Ja, zeggen, binnen de club. Arjen moet nou gewoon toch ophouden met Ulte zadel te zetten. Oké. Dus Hoe moet ik hem dan wel deel zetten? Als een George zeer Charles Ulte. ambitieuze, Die was toch van hem Fins, gelouterde... dat dochter in een onkondiging totaal Dat net is een daar. presentator. Dus Dus dat dan is was een die rol als presentator. presentator. Dus op het moment dat het hebben door Charles Ulte, dan zei we moeten het even houden Charles Ulte. En dan zei ze, maar ik heb er wel een mening over. En dan moet je het ventileren. Oké, nee, maar ik ken je Dat even betekent leren. niet voor Helly, Ik ja. vind het echt goed dat we elkaar daar gewoon op ons spreken. Even naar Want opa hoe, luisteren. wat ik vind maakt het er mooi beter, dat wat zo- kinder beter? Ik steen er voor je. Ja, dat vind ik mooi. Ik Oh, bedoel, dan komt van ie. een senior, van een Maar? plaatjes draaien. Vind Nee, ik het maar- mooi dat hoor je maar op. Ja, maar de plaatjes draaien trouwens. Derde sprutsen. Eigenlijk is het meer voor praat bij de koffieautomaat. Oh, daar hoor Maar- ik dan nog even vast. Ja, even vast hoor. ja. Oh, maar je me er wel even nog herinneren. Ja, hè? doe. Gaan we doen. Maar goed, Ja. dus zei dus van ja, het publiek is belangrijk. Het publiek is En belangrijk. wij luisteren naar het publiek. Ja, ik luister En wel naar het publiek. Ik ook. Want Ja. ik zal hem nou net meer shorts. De resultaten zijn Aankondigen, anderhalf jaar slecht. gewoon- Ulte. Dan zal ik hem nou net meer onkunnen. Hoe net? Anderhalf jaar. Oh ja. Maar hoe zorgt het publiek in de podcast om? Dat is belangrijk. Dat is Ja. marketing technisch. Ja, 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 ja. Ja, Echt heel belangrijk, interessant. ja. En daarom hebben wij onze eigen opiniepeiler weer op paas gestuurd om dat te onderzoeken. Oh. Ken je hem de podcast toevallig? Nee, sorry. Nou, dat heeft niks. Hier heeft de fjouwer presentatoren. En welke van deze fjouwer, denk je joh, heeft waarschijnlijk een SM-kelder? Nou, Geert, dat ken niet anders. Oké. Ja, dat is... En is Geert dan de meester of de slaaf? Ik denk de slaaf. Geert? Ik denk Amber. Dat sjurren je aan de kop, hè? Ja. Wat, is dit van onder Friesland? Ja. Dit soort items? Zo van Geert van Tuin zoen je dat nooit verwacht. Nee. Ik denk aan Adrian de Boer. Ja? Ja, denk ik. Laten we het op Geert houden. Oké. Die we toch het meest neemt. Zou natuurlijk kunnen. Dat overdag keurig bij Omroep Friesland en Ja. s'avonds heeft hij een hele andere hobby. Ja, precies. Is hij dan de meester of de slaaf? Dit was steeds verder, hè? Ik hoef je verbaasd hoe dat... Ik moet er vaker naar zijn volgens mij. Van Omroep Friesland. Is hem bijvoorbeeld bij Geert dan, is dat dan de meester of de slaaf? Ik denk de meester. Ik denk een slaaf. Oké, nou bedankt heren voor dit interview. Ja, dat is het probleem. Dan heb ik nog hier een bonusvraag. Waar van deze fjouwer het minste empathie? Nou ja, ik denk Adrian de Boer. Oké, Ja, dat denk ik. dankjewel. Ja. Zo ken ik het ook. Nou jongens, Geert. Wat voor dit Ik ben zo wel meester als slaaf. Meester als slaaf. Ik snap nou waarom als Tony Hoes verbouwd heeft, Kwartlien. In geïsoleerd. Hij had het al van me nodig in een keer uit van dit. Dat is nooit gebeurd. Nee, Natuurlijk vanwege die SM-kelder. die kelder. Ja. Maar wat vinden we van deze rubriek jongens? Met Ja, wat hier? erin houden. Ja. Erin Ja, houden, ja. absoluut, ja. Dit seizoen... Ja, dit seizoen houden we ja. erin. Ja, Oké. absoluut. Goed, dan weer naar het voetbal. Oh ja. Sarawi, dan zei de Sarawi die het fort. Ja, nou, maar ja. dat twijfels. Nee, Nou ja, toch? ik Hij heb is niet- hier nog maar correct. Ja, maar hij is wel opvallend lekker bezig in het... hij is zodanig goed. Dat staat van nou ja... Ik kan me net dan voorstellen dat er net een club is die Komt- zei... maar nou een jullie is kanttekening. even 10 miljoen verdel. Want ja, dat zei Gert-Jan Verbeek natuurlijk ook al. Ik ben zelf echt zeer enthousiast over Sarawi. Rendement zijn. Ja, het is vooral een dribbelaar in de breedte van het veld. Hè? En, 1 goal, 4 assists. ja, Dat is te min. één goal is te min. Ja. Toch? Ja, ja, Een goal is zeker. te min. Ja, dat is wel te min. Tellen we die assist van Justa dan ik mij trouwens? Zit hij bij die 4 of net? Hij is toch degene die de bal kwijtrekken er op het Ja, middenveld? ja, ja. Ja, het balverlies. Hij zwaagt ook wel voor balverlies. Ja, Aan de andere zeker, kant, dat is wel hij is risico, ook een ja. jongen die een soort risico neemt. Dus dan mag je dat ook op de Cape dat Town is- nemen. dit Maar is- dat het ja, een maar artiest Ik vind is het wel en een een smaakmaker, smaakmaker. hoor. Jongens. Ja, we zien juist ik van, ja, welke spelers van Jereveen zou Twente nou hebben willen? Nou, toen dacht ik eigenlijk, ja, Noppert en Oenerstal is misschien, dat scheelt net zo vol van de koor, maar verder geen in, behalve Saroui. Ik denk dat die kan bij Twente. Sarawi is beter dan Misijan, toch? Zit er links voor. Ja, nou ja. Nee, Sarawi op links en Misijan wel. Tjerni op Ik rechts. vind die missie dan wel Die is goed. wel, Nee, die is wel Saroui is vallig, beter. is die. Ja, maar goed, ja, dus in die zin zeg ik, denk, ja, hij kan... Ja. Maar Zou wat denk je toch nou, dom Roland? wezen? Fort? Je die Fort? Sarawi? Nee, ja, dat zou goed kennen. Nee, maar dat ja ken of ik nee? net. Ja, Ja of nee? nee, ik ben net bij de stellingen, dus dat hou ik me nou net hoor. Nee. Oké. Nou ja, goed. Dan en Geert? Ja, jou zei dus ja. En Doos denk zei ja. Sarawi? Nee. Doos zei hij bloot. Ja, en dat matter ik dan. Het zou toch heel dom wezen om nou al voor te gaan. Ik bedoel, wat had hij? Hij had natuurlijk inderdaad Sjernlet een hele goede voetballer te wezen. Een potentiële smaakmaker.
Maar ja, clubs in het boetenland, in de grote competities, die staan net stijl achterover van zijn cijfers. En dat is toch wedstrijd En eerste. hij maakt fysiek ook nog wat sterker worden. Hij maakt gewoon lekker. En dan kreeg ik een liedje trio. Of is dat hij bloot? Ik denk dat hij nu wel Ja, bloot. ja. Maar ik denk dat hij in de winter voortgaat. Hij maakt gewoon een heel hier bij Jereveen voetballen. Dat is wel het En beste dan is. mooie cijfersdeel zetten. En dan kan hij in de simmerstop voor een. Nou jongen, als je nog 4 tonnen bij het van Noord krijgt ze best voor. Wat maak je ook daar in Greens? Hoor op, man. Dat is mijn voorbeeld. Ja. Heel min FV voorbeeld. Drenthe? Nou. Dan, Dan Andries Noppert. Get ik wat? Ik ben er van uitzoeken dat je voortgaat. Zo. Maar Ja, ik zeg een groot artikel bij ons op een website. een heel groot artikel. Zo. Nou, Ja. Arjen de Boeren, die zei dat de sheiks Noppert op Ja. komen. Nou ja, zo, ik Heb je bronnen? Ja, en dat is geen Bert Hollander. Nee, ik heb gewoon even een rondje die met wat zaakwaarnemers. En ik heb nog bellen, ik heb Henk Hoekstra nog mee praat. Henkie Dollar, de man die toch Klaas-Jan Huntelaar en Alfonso Elvis en Aalbeck, al die transfers die je hebt. En had hij... Ja, Henk Hoekstra die zei van, zaakwaarnemers die zijn 100% dat hij voortgaat. Net al jaar, maar de Wien zaakwaarnemers zijn 100% zeker dat hij voortgaat. En waarom zeggen ze dat? Hij is 29 jaar. Hij zit weer bij Oranje, want hij had de leidt een 2-jarig contract voor hem kleerd. Nou ja, om Ieper te breken. Dus hij kan zijn contract met 2 jaar verlengen. Sterk verbeteren, heb ik begrepen. Ja, dan wordt hij in één klap wordt hij de best betelde speler van FC Heerenveen. Ja. En hij stiert er in eerste instantie ook wel voor Iepen. Dat wie in januari, maart. Maar toen rekken de blessure. Na zijn blessure zit er in één keer weer bij. Wat in één keer weer oproepen. Terug Ronald Koeman bij Oranje. En dan zit hij natuurlijk in de kleedkamer met alle jongens van Barcelona, Bayern München. Nou, in elk geval de absolute top. Liverpool. Ja. En zocht naar de cv van Andries Noppert. Ja, daar staan toch alle relatief lietsere clubs op. Maar Go Ahead Eagles, Foggia, Dordrecht, Heerenveen. Ja, als deze jongen nog één keer een klapmaatje kan, en dat wil hij heel graag, dan is dit het moment. Tuurlijk. Maar dat is al dus in principe zijn het open deuren. Allemaal je logisch, vind ik. Hier denk ik ook even over te bellen. Maar ik vind wel dat hij maakt wel een beetje om de club denken. Dus ik hoop wel dat hij... want ik denk dat als hij zijn contract verlengt en er komen clubs, dat hij nog steeds wel voortgaan kan. Maar als hij zijn contract verlengt, kun je misschien wat meer vrezen. Want dan is het zeggen van hij had nog een contract van maar waarom zou hij dat doen? Alleen nog Nee, omdat Heerenveen dan meer aan hem verdient. Ja, maar en ik denk dat hij dusdanig Dit is de populair romantiek hier toch beter bewaar je kind van oude tongetje. Daar wist toch niks van wat voor romantiek daar toen al hier. Nee, dat is niks aan. Maar... En ik ga een SM-kelder. Hij is net begeerbest. Wat wist dat een slaap? Ja, dat wist de slaap. Ja, dat is allemaal shit, toch? Van Andries Noppert naar de SM-kelder binnen 3 seconden. Nee, maar ik denk dat hij echt mega populair is. En dat er echt een soort clubs binnen die hem helemaal wil. Ik heb nog heel de contact met Combrak bijvoorbeeld. Die werkt in Italië. En die is zaakwaarnemer nou. Die zei ik van, hij is mega populair in Italië. Hij had daar zitten. Daarna is hij natuurlijk keeper van Nederlands elftal. Toen kwam dat filmpje dat hij daar zit te drinken. Maar die Forza-spelers en supporters gong ik viral daar. Daar is hij heel populair geworden. Maar dat denk ik wel weer naar Italië. Ja, Italië is hij ontzettend Nee, populair. hij heeft hele goede herinneringen aan. Er is een auto in de fix dus. Ja, maar hij is wel, hij voelde dat had hij wel eens in mijn zijn. Ik zei, ik vind het wel ontzettend mooi leven daar. Dus Hoor een keer dus een Combrak bellen in plak van Henk Hoekstra. Want ja, nou goed, ja, en ik mijn zaakwaarnemers natuurlijk. En hij zelf. Ik heb ouder een waardje met hemzelf praat. En stie hij er eerst wel voor Iepen om zijn contract te verlengen. Nou zou hij gewoon, misschien komen we eruit, misschien ik wel net. En hij is ook wisselen van zaakwaarnemer. Hij ziet het bij Futuralis, die is toch wat lietser. En hij zit nu bij Henk en Henk, bij Henk Timmer. Ja. En Henk van Ginkel, die hebben toch wat meer internationale contacten. Dus ja, voor mij is het extra klaar als een klontje dat Andries Noppert Heerenveen verlitten zal. Nou goed, en dan kan Heerenveen inderdaad nog wel een mooi bedrag voor hem vangen. Want hij kan natuurlijk transfervrij oer. Maar ja, Henk Hoekstra zei van de grap, mij een sheik, misschien komt er een sheik met 10 miljoen. Als ze hem echt heel graag gaan willen. En in Engeland willen natuurlijk oren transferbedragen betalen als je in Nederland. Nou ja. Maar hij weet in Twente, ik werd formidabel. Hij hier weer 3 bal, jongen. Dan komt hij uit. En dan telst de goal eigenlijk al. Ik weet niet of die de samenvatting al die wel helle had. Dan komt hij uit en dan maakt hij hem grut, maar die handen en die voeten. En dan komen die ballen gewoon net langs. Ja, maar de goal van Prupper, het schot van precies, Michel Flap. Hij pakt hem wel, maar hier in bed naar de zijkant daar. Ja. Dat is het enige moment. Maar ja, goed. Maar ik verbaas me ook wat er altijd gebeurt rondom Noppert als het dan gaat om het vraagstuk wie mag er keeper bij Oranje. En dan wordt er toch heel vaak wel praten over die Verbrugge van Anderlecht en Sillissen. Bijlo, maar dat snap ik dan nog, want die vind ik wel echt een goed en die doet ik goed. Maar dan denk ik, jongen, die Noppert had het toch fantastisch goed in bij Nederland. En ik bij Heerenveen zoent het moment dat hij bij Heerenveen in de basis zit. Dus dat denk ik, ja. Maar waar moet er keeper dan in de Nations League? Hele finale tegen Kroatië? 100% Noppert. Bijlo toch gewoon?
Nee. Nou, ik neem aan dat Bijlo het is. Ja, hij mag natuurlijk Shen litten op een training. En als Noppert der daadwerkelijk beter is op een training, dan zou ik van Noppert kiezen. Maar in principe is de doelman van de kampioen van Nederland niet in de hele finales van Europees voetbal. Ja, en dan zit Bijlo natuurlijk op doel. Ja, dat liep het mij. Ik denk niet dat Bijlo keept, maar als volgens mij wat ik was hoor, dan zoek ze gewoon Noppert weer op goal. Noppert op doel. Wie nog wel mooi trouwens, dat de Twente-fans juist dat terecht zong. Noppert in de dat is echt een mooi moment. Hij is een beetje onder die kant van de vak P, hè, van de fanatieke aanhanger. En ja, de keihard jongen, Noppert in oranje, dan ga je applaudisseren. Ik mooi van. Of net? Ratelaar uit de boezen. Tikkie tamba. Ja, massa. Ik zei Tuin van Wissing van RTO zie je achter weer. Die vreeg ik zei, hoe kan dit? Hij zei, ja, maar zij is gewoon populair. En daar komt het eigenlijk een beetje door. Die Sillissen is niet zo populair. Die had ik die wedstrijd gewoon... die is toch niet geselecteerd? Nee, maar dat bij Twente NEC werd wat op field gooid. En toen is Sillissen nog rekken. En daar speelt het wat. Ja. Dan naar Milan van Ewijk. Geert van Ewijk voort? Ja, dat liep me wel, hè? Ja, hè? Maar wat valt je hem op de laatste tijd om Milan van Ewijk? Het kapsel. Het kapsel? Ja. Ja. Hij bedoelt de squam. Ja, hij wil graag wat kwijt. Hoe de squam van een rochbek van Jervin. Nou ja, neem mij ouderwets. Ik vind hem een beetje apart kapsel had, maar dat wat... Ja, het is wat kwaad. Ik van die trouwens, zei hij. Ja, dan kunnen we de volgende keer wel vragen onder opiniepeiler. Misschien kunnen we dat ik even mooi nemen. Nee, hij voetbalt. Ik ben misschien ouderwets. Ik ben liefhebber van zwarte voetbalsquam. Maar ja, Tjenwurg, het is mode, het is een modetrend. Hier het giele, roze, wat voor squam is dat? Wat voor kleur? Gewoon zwart. Zwart? Goed zo. Roelof, dat is de alle kleuren van de regenboog. Geert? Ik woer per se op zwart. Bij mij er nooit kleur in komt. Maar goed. Maar dat wie, en nu stiet wie dat ik net dat wie oors. Maar goed, dat hebben we dus nou accepteerd. Die ene op roze, op oranje, wit, alles blauw. Maar wat doet dan... Nou, Milan van Ewijk, die heeft 2 verschillende gewonnen. Dus die heeft onder de linkervoet heeft hij een lichtblauwe. En onder de rechtervoet, kan ik wel omwijzen, een oranje. Dit is niet moment, Geert. Dit is niet moment om de bregen uit Keertsen weer te slaan. Ik zal even vertellen. Ik zit juist... Nee toch? Tjesse Steenstra. Ik zit juist te zien naar Tjesse Steenstra. Hetzelfde verhaal. Hetzelfde verhaal? Ik zit te zien naar Reense Pieter Hiemstra. Niet helemaal hetzelfde verhaal, maar werkelijk blinkende, bijna opflikkerende, zilverachtige sportsquan. Nieuw. Ja en nee, dat kan ik missen. Het opflikkerende bloot dan het toch een beetje hingen. Dan komt die zinnen daar wat op, zeg maar zezen. En dat skittert alle kanten op. Je snapt nou waarom Reense Pieter ik altijd de zinnenbril op had. Hij is als eerste die zijn grote... Vanwege zijn eigen squan. Precies. Dat denk ik wel. Ja. Genoeg goed, Keertsen. Ja, want in de baren ben ze weer Ajax. Bedankt, Geert. En de Zuidwesthoek ook. Die begint nou te seppen, hè, Zuidwest. Als het hoe het Keersen begint, Zuidwesthoek is sept. Vrienden. In de Zuidwesthoeken. Maar Milan van Ewijk had les van Bleerden. Van Bleerden? Daarom had hij 2 verschillende squam. Ah, dat is de apens uit de mouw. En hij heeft dan een oude skoer en een nieuwe skoer? Ja, dat weet ik al in. Hebben we dit? Ik weet het te verhoord. Hebben we dit uit de verhoord. Maar goed, hij kent naar Anderlecht, hè? Hij kent naar Anderlecht. Ferry de Haan had ik bevestigen dat Anderlecht contact mooi de club zocht. Ja, dan is hij wel weg. Noem het Jorgen van België of zo. Hoe volgens mij eindigen? Ja, nou ja, mag het Jervin. Ik zie het. Nee, gewoon 6 miljoen krijgen kinderen. Nou, het is is wel net. wel Anderlecht, hè? Ik weet niet, dat is voor mij... Ja, natuurlijk. Ja, maak het club. Ja, Ander en ik ben de West. Ja, mooie Paul van Heemst. ervaring. Ja, hij heeft bij Anderlecht die had toch bij de grote size van België. Ja, absoluut. Union Saint-Gilles. Ja, zo is het. Jongens, het zijn al je passanten. Uiteindelijk overwint Anderlecht. Zo, het is wel zo dat Jervin mat die van Ewijk wil verkeep je oorskiezen zelf niks dwaan op een merk. Hè? Dus een matte, een Noppert of een en/of. Is er die Samuel niet meer? Nee, die ben in principe wel verdampt, ja. Net alles is binnen en staan natuurlijk Karlsbak en Saroui hellen. Ja, voor een soort yield. En Timossi voor zo'n heel ton. Dat je het gewoon misleiden, hè, Timossi. Ja, dat kunnen we wel stellen. Ongelooflijke miskoop, miskleun. Voor zo'n heel klein slagje om de arm of zeggen gewoon bij deze strepen door? Nou ja, Wegens nou Arjen de Boenen om nuance? Empathie? Nee. Empathie? Nou, dat hebben we kreeg Jerkind. Ja. Nee, Timossi is volledig mislukt. Dit seizoen is hij volledig mislukt, ja. Maar Doos zoest hem nog horen. Nee. Nee, toch? Nee. Dus eigenlijk zou je hij is ik mislukt. Ja. Nou, dan zitten we toch op dezelfde lijn. Dat begin ik al. Het hier wel wat platter kind, jongens. Ja, hier wel wat Zuidwesthoek is weer voort. En dat brengt dus dan, misschien kunnen we de Zuidwesthoek er weer een beetje bij krijgen, bij onze rubriek. Ja, daar is hij. Praat bij de koffieautomaat. Ja, want is nog een verhaal krijgt. Dat moesten ze toch nog even vertellen. Ja, precies. Want Geert, je bent natuurlijk geregeld op de radio te jaren. Ja. En dan draait je wel plaatjes. Tuurlijk. Wat is nou het meest onvregen? Welk fysiekje heeft dan nou een soort kregen?
Engelbewaarder. Natuurlijk. Tuurlijk. Oh, Natuurlijk. Ja, nee, die engelbewaarder. Ja, dat is... Is dat wel intussen mooi, jongen? Ja, nee, maar ik zong net. Nee. Nee. Dat een engelbewaarder bestaat. Ja, oh, kijk. Oh, daar is hij. Ja, daar is hij. Daar is hij. Nou, jongens, ik draai op studentenmedische muziekjes uit de jaren 60, 70 en 80. En dan krijg ik daar gelijk commentaar op zeggen: engelbewaarder is van nu. Ja. Nee, vrienden. De engelbewaarder is skreuntrog Pierre Kartner, alias vader Abraham. En ooit in 1975 al gezongen door Mieke. Kennen we Mieke nog? Mieke Telkamp? Nee, niet Mieke Telkamp. Mieke, de beschermeling van vader Abraham. En die heeft de engelbewaarder in 1974 al zongen. Dus hij wordt talitten. Maar het is verschrikkelijk hoe vaak dat onvregen wordt. En het is, ik praat met meeste verstemmingsorkesten, die worden er helemaal gek van. Die moeten dat nummer 5 keer opnieuw spelen. Het komt dus de neus uit. Ja. Maar het is wel een lekker noemen, toch? Het is wel een fijn nummer. Ja. Er zit een hele fijne, dat hebben ze echt heel goed. Maar dat is dus vader Abraham. Ja, het is vader Abraham. En Mieke. Maar Dat is ook niks meer echt, hè? Maar Marco Schuitmaker heeft dat heeft ze heel goed geproduceerd. Fantastische accordeonpartij onderline. Die is heel pregnant aanwezig in dat nummer. En dat maakt het, dat tilt dat nummer erbovenuit. Goed zo. Ik nog vind wat het oors, wel jongens? behoorlijk inhoudelijk zelfs voor de koffie. Voor de koffiepraat is dit wel inhoudelijk, ja. Is er nog wat oren-dingen, Geert? Ja, iets minder inhoudelijks. Iets minder inhoudelijks. Want het is best wel grappig. De vorige keer ziet Hans Anker hier op deze stoel. En die zei van, ja, ik heb ook wel praat bij de koffieautomaat. En hij begon hoe Sam Lammers. Nou, die hele naam wie nog nooit. Ja, die komt heel uit de koker van de Ankers. Maar waar we het nou neemt bij, in de wandelgangen bij SC Heerenveen? Sam Lammers. Is dat zo? Dus, ja. Dat echt? Dat wel neemt, ja, zeker. Maar Dus ja, dan zul je maar bij. ik denk, er komt grap achterom nog. Nee, maar sasje je maar hoe groot de invloed van deze rubriek is. Hij werkt niet bij Twente haaklezen. Pardon? Hij werkt niet bij Twente haaklezen. Sam Lammers. Oké. Maar hij is toch nog... bij kanslis. Ja, dan wel, ja. Dan wel. Hij is toch nog wat... hij heeft nog wat oren dingen. Nou ja, ik zit van de morgen in de auto hier naar Ta. En toen zie ik aan het denken van, ja, wat maak ik nou brengen? Met aanstaan begint Arjen Arjen weer. op de radio, hoe dat de kast een auto, een boek schreun had. 30 De jaar de kast? kast. 30 jaar de kast. Siep van de ploeg. Siep van de kast? Nee, Siep van de kast. Siep van de kast. Siep van de ploeg. Ja. Wie dit dan, dit nice? We hebben het al zo lang over. Ja. Dat denk ik dan, ja. Dat denk ik, ja. Skreuntrog Harry de Jong. De bekende popjournalist. dat Jongens, je mag er toch iets meer... je mag er toch... Harry, jongen, bedankt. Ik heb trouwens ook nog wel wat. Want Vertel. de stem, voormalig stem bij Omroep Friesland, Femke de Wallen. Die is Zit al bij Noord. Zit nou bij Noord. Ja, Dus de zeker. stem van Omroep Friesland is nou gewoon... En daarvoor ik bij Gelderland. En bij Gelderloon. Ze hier trouwens wel verslept. Ze wie te let, hè? Ja? Oh, echt? Ja, ze wie te let. En ik heb begrepen dat ze geen idee hier wat en werd zit de buren weer. Oh. Dat kwam Femke net helemaal bekend voor. Oh. Heb ik begrepen. Nou, we toch bij de koffiezetapparaat. Ja, nou ja, precies. Want daar heb ik dit echt letterlijk bij het koffiezetapparaat. Ja, maar hier smullen we van. De Zuidwesthoek smult je van. Kijk, ik heb de Zuidwesthoek nou even persoonlijk weer omhellen. Dat is helemaal goed. Ja, Femke de Wallen. Maar Femke de Wallen weer net zo heel erg de stem van Omroep Friesland. Hoor. Net? Ja, nee, vind ik. Oh. Nou, ze is nou Ik vind dat enige relativering. Nee, maar ze is nog altijd op alle spotjes te jaren, maar Erik Enneman. Ja, ze is de Station Voice. Dat is weer. Voice. Ja, Ja. dat is weer. Dus Dus die jaren in toch wel een beetje vooruit. leak. Toch een beetje Het geleerd. is toch moeilijk op dat. Oké. Ja, maar. En Andor, daar is nog wat? Nee, ik wie deze week inspiratie lees. Kist dus wat vregen ze kijkt over die orenrubriek. Kist dus nou misschien nou ik vreeg je wat we van deze rubriek vinden. Ja, wat vies je van deze rubriek? Vind ik niks. Dat vies het niks? Nee. Nee. Maar die orenrubriek wel. Oké. Die vind ik leuk. Maar deze Nee, rubriek... Ik ga een soort kritiek krijgen op deze rubriek. Wat, Ja? wat Geert zei over... Nou, als dat een soort... mensen die zitten nog kist op YouTube en op Spotify ook. Kist 12 jouw keer het afspelen. Ja. Dus de mensen die doen dat. Die spelen dit stukje wat Dan sneller missen ze af. een hoop. Dan missen ze Dan wel een wisten ze hoop. net dat Pierre Kartner eigenlijk de engelbewaarders kunnen. Precies. Bij Mieke. Maar laten we dit, want zie, we hebben die opiniepeiler, we hebben deze rubriek, laten we dat aanstaan evalueren na het seizoen. In december. Want we hebben sowieso nog... Hierna hebben we nog 2 keer een uitzending. Want na je weekend Ja, hebben misschien we dus... maar we dat even onkunnen, want we hebben dat uw publiek nog net willen letten. Nee, maar na je weekend hebben we dan... Waar hebben we na je weekend? Ja. Boeien, ik zit er net bij. Nee, na je weekend hebben we... Nee, Etienne we hebben Reijnen. Etienne Reijnen. Maar misschien geven we er maar een klapper uit. Ja, Misschien. ik Zou ik zeggen, ben gaan we al- druk bezig. Nee, We nee, zijn nee. druk aan de mij. Nee, dat zei ze nog druk niks. aan de mij klappen. Maar- Ho. Want we weten Ja, al... dat ik wel- Dat wist ja. welke... Waar we misschien... waterklapper. En wat dat zei ze?
Nee, het is leuk Nee, hoor. Leuk. Maar dat zou wel echt een klapper werden. Dat is ook een klap. Maar de rest is nog net definitief. Nee. En waarom net? Dat wordt... Nou, Dat zeggen we niks hoor. Ander en ik ben in onderhandeling. We zeggen niks. Oké, jongens, dan ben we dat denk ik eigenlijk wel. Of ben er nog oorzaken die je hem nog graag Ja, we hier kwijt nog wilt? Mats Dijl neemt hier in de podcast, maar die komt net. Mats Dijl? Daar Nee. is sprake van. Goed zo. Owoezu zit wel op een listje. Waar? Owoezu van Owoezu van Willem II. Ja, die laat kant wel even Romel, maar dat klopt wel. Jet. Dat niet. Dat weer. Goed zo. Dan rest mij nog één ding, jongens. Ja. De overdenkingen. De overdenkingen. We komen er niet op terug. En we komen er niet op terug. Nee, Geert van Tunen, de Zuidwesthoek of de Waardeiland? De Waardeiland. Ja? Oh. De Waardeiland. Ben ook- Nou, dat is er weer. Ja, dat is er weer. Tomme. En we kisten nog net weer omheen. Goed zo. Andor. Een klootzak of toch liever een labrador? Ja, een klootzak. Ja. Klootzak. Ja. Goed zo. En dan de vastzitter van de Kees van Wonderen fanclub. Van Wonderen of Pep Guardiola? Van Wonderen. Van Wonderen, natuurlijk. Jongens, Nijwieken. Waar hebben we dan te gast? Etienne Reijnen. Etienne Reijnen. Nijwieken hebben we Etienne Reijnen te gast. Dan is het dus weer een nieuwe podcast. Etienne, want Rolf zit er dan net bij, hè? Bewaar het bestaat. Ik zou zeggen, Nijwieken, dan.